Jongens en meisjes, zit je er klaar voor? En nu de ogen en oren open, want hier is de kinderkroom. Kinderkroom, ja dit is de kinderkroom. Zing en spring die poten om, je zit op die boxenboom. Ieder week de kinderkroom, vrije blije kinderkroom. De kinderkroom is voor... Goedemorgen. Hé, wat het de paasassie. Jeppe, het is Pasen. Vrolijk paasfeest allemaal. En Jeppe, kijk eens heel langs. Hebben we een bijzondere gast, want ik ben Lisa. en ik Kim Zoet. Bezel. Ja, en Lisa had ons een mail gestuurd. Vertel eens, Jeppe. Ja, laat Lisa dat even lekker zelf vertellen. Voor een mail gestuurd of Jeppe kon voorlezen. Ja, ik kan wel lezen, maar ik kan niet naar alle basisscholen gewoon voorlezen. Wat doet je wel niet? Trouwens, weet je wel wat paasfeest is? Ja, dan moest paaseieren gaan zoeken. Die verstopte paashaas eerst. Fout, er gebeurt veel meer uur. En zal ik je eens gaan vertellen. Ik heb daar een filmpje over gemaakt in Kinderkroom nu. Gaat zelf maar eens kijken. En hier is Jeppe weer met het Kinderkroomnieuws. En ik ga het hebben over Pasen, want het is Pasen. En dat is een belangrijk christelijk feest dat volgt op de Goeie Week. De christenen die vieren dat Jezus is opgestaan uit de dood. Na zijn kruisiging op Goeie Vrijdag. Ja, en Pasen dat duurt 2 dagen. Dat is Paaszondag en Paasmaandag. En dan hebben we met Pasen natuurlijk de paaseier van chocolade en echte eier. En het ei, dat is het beeld van het leven in het vroege voorjaar. Ja, en met Pasen hebben we natuurlijk de paashaas. En die brengt de paaseier rond. De haas, dat is het symbool van vruchtbaarheid geweest vroeger. Ja, en waarom, hè? De vogels die lachten de eier in een hazenleger of in een konijnenhol. En dan gingen de mensen die ophalen. Tja, en dan nog het ganzangers. In België, Frankrijk en in Limburg brengen de paasklokken op Pasen de paaseier en de sokkereier die ze gaan halen in Rome. De klokken die vertrekken op donderdagavond naar Rome en dan komen ze terug in de paasnacht. De klokken hebben de vorm van kerkklokken met vleugeltjes en die vliegen door de lucht. Ja, daar geloof ik niks van. Dat is volgens mij onzin, want een klok die is zo zwaar, die valt zo pats naar honger. Ja, en die paaseier, die worden gedropt in de tuin of op het balkon tussen de plantjes. En dan gaan de kinderen dat zoeken op paasmorgen. En ja, dat is natuurlijk een geweldig feest. En ik moet het waarschuwen, want als het te veel eieren is, dat is niet goed. Dan komt ze aan de poeperie, zo, oh. Tja, en moest je dit zien hier in de witte paashaas in een hok? Ongelooflijk. Het is hier wel ontzettend gezellig. Tja, dan moesten ze eens kijken wie die eraan gaat. Ongelooflijk. Die grootste die hebben natuurlijk altijd het meeste in het mandje. En die kleinste, ja, die kunnen nog niet zo goed zoeken. Je moet beter zoeken. Kijk, daar ligt weer een ei. En hier ligt er nog één. Snel erbij. Pasen, ei, over ene zondag hebben wij een ei. 1 ei is geen ei, 2 ei is een half ei, 3 ei is een paasei. Tot zover dit Kinderkroomnieuws. En de volgende week ziet je uiteraard meer nieuws. Hey Lisa, is zich eigenlijk een paashaas toes? Nee, maar wel een konijn. Vertel eens, wie moest ervoor zorgen? Moest elke dag drinken en eten geven en soms ook nog het wc'tje doen. Boah, stond ik kei druk mee. Nee, heb ze zo gedaan. Gelukkig. Ja, 6 kinderen uit Roerdalen die willen ook weten wie ze huisdieren moeten verzorgen. Ook een konijn en een kat en een hond. En daarvoor zijn ze door de dierenkliniek Roerdalen gegaan. Ga het zelf maar eens even kijken.
Wij zijn vandaag hier in Dierenkliniek Groordalen. Wij hebben dieren bij ons en willen graag weten hoe we die het best kunnen verzorgen. Ik ben Anouk. Ik ben Kim. Welkom in Dierenkliniek Roerdalen. Welke dieren hebben jullie bij jullie? Wij hebben een konijn bij ons. Kat. Wij hebben een hond bij ons. Jullie hebben dus 3 verschillende dieren bij jullie. Ik zal eens even gaan kijken of dierenarts Martine kan kijken of ze jullie kan helpen. Goedemiddag. Goedemiddag. Ik ben Martine. Wie hebben jullie meegenomen? Mijn konijn Bent. Wat willen jullie van hem weten? Hoe we hem het best kunnen verzorgen. We zullen eerst eens gaan kijken hoe het met hem is. Hey Bent. Vertel eens, wat krijgt Bent te eten? Bent krijgt konijnenbrokken, hooi en groenten. Nou, dat klinkt wel heel goed. Zullen we eens gaan kijken hoe het met zijn gebit is? Zijn hoofdje zo vast. En dan zie je al meteen zijn snijtandjes. Bent vindt het wel spannend, geloof ik. Nou, die zien er wel heel erg goed uit. Ze zijn heel mooi qua lengte en van vorm. Daar kan hij eigenlijk heel goed mee eten. Zullen we hem eens op de weegschaal zetten om te kijken of hij niet te zwaar is? Ja. Dat is een heel mooi gewicht. Oké, dat is fijn om te weten. Ik heb nog een vraag. Wanneer moet je de nagels knippen van Bent? De nageltjes die knippen we als ze te lang zijn. Dus als ze daar niet meer zo goed mee kunnen lopen. Meestal slijten ze vrij goed zelf af. Maar als ze te lang zijn, dan kom je naar de dierenarts en dan knippen we ze bij. Kun je dat ook zelf thuis doen? Als je heel voorzichtig bent, kan dat wel. Heb jij nog een vraag? Ja, hoe oud kan een konijn worden? Konijnen kunnen wel 12 jaar oud worden als ze goed verzorgd worden. Nou, er zijn nog meer kindjes hier met hun huisdieren. Dus daar gaan we eventjes daarmee verder. Dan ga ik straks een rondleiding geven door de praktijk. Goedemiddag. Wie zijn jullie? Ik ben Johan. En ik ben Schoenen. Wie hebben jullie meegenomen? Benjamin. Wat is Benjamin van hondje? Een chihuahua. Zullen we hem eens op tafel zetten? Doen jullie ook de tandjes poetsen van Benjamin? Ja, soms. Zullen we eens kijken hoe ze uitzien? Ja. Benjamin heeft nog melktandjes. Die is hij wel al aan het wisselen. Tandenpoetsen is wel heel belangrijk voor hondjes. Als je ze tandjes niet doet poetsen, dan krijgen ze net als mensen krijgen ze tandstenen en gaatjes. Dus eigenlijk zou je dat iedere dag wel een keertje mogen doen. Hebben jullie nog vragen over Benjamin? Hoe oud kan Benjamin worden? Eigenlijk is het zo dat hoe kleiner het ras, hoe ouder ze worden. Dus Benjamin kan wel 15 jaar oud worden. Hoe lang moet Benjamin puppybrokken eten? Hoe oud is Benjamin nu? 5 maanden. Ik zou hem totdat hij 1 jaar oud is puppybrokken geven. Hebben jullie nog even tijd om te wachten en dan laat ik jullie zo meteen op de praktijk zien. Is goed. Ha, wat duurt het toch lang. Joep mag binnen. Zal ik hem pakken? Ja. Kom hier. Kom maar. Goedemiddag. Joep ken ik al. Maar wie zijn jullie? Ik ben Max en dit is mijn broertje Luc. Zullen we eens gaan kijken naar Joep? Ja. Hallo Joep. Oren zijn goed genezen. Een tijdje geleden hebben we Joep zijn oren moeten opereren omdat hij te lang in de zon gezeten had. Hij had allemaal plekjes op zijn oren. Nou, vertel eens, wat wil je weten over Joep? Wat is het belangrijkste bij het verzorgen van een kat? Nou, wat heel belangrijk is dat hij goed voer krijgt. Max, wat krijgt Joep nou te eten? Meestal brokjes. Dat is heel goed. Dat is eigenlijk het beste voor een kat. Dat is ook heel goed voor zijn tandjes. Hoe is het met Joep zijn tandjes? Nou, hij heeft er laatst een paar getrokken. Nou, net als bij mensen is het voor katten heel belangrijk om gezond te eten. Dus als hij goed brokjes eet, dan is het ook goed voor zijn gebit. Kom maar mee, dan laat ik jullie de praktijk zien en dan roepen we de andere kindjes er ook bij. Is goed. We
staan hier in de operatiekamer. Dit is de plek waar we honden, katten en konijnen opereren. Het is natuurlijk niet leuk als een dier ziek is en geopereerd moet worden. Soms kunnen we hele leuke operaties doen. Dan moeten we een keizersnede doen bij een bevalling. En dan komen er allemaal jonge hondjes of katten. We hebben daarvoor wel wat apparatuur nodig. Er zijn allemaal bewakingsmonitoren om te kijken of het goed gaat met de hartslag, met de ademhaling. Wat we hier ook doen is, we spelen hier tandarts. Dus we hebben een tandheelkundige unit, die staat hier. Hiermee maken we de tanden schoon en dan gaan we ook gaatjes uitboren en spoelen we alles weer fris en mooi. Dat klinkt behoorlijk ingewikkeld. Wat heb je er allemaal voor moeten leren? Nou, om dierenarts te worden moet je een hele lange studie volgen. Als je naar de middelbare school gaat, moet je eerst het VWO of het gymnasium doen. En als dat gelukt is, dan moet je nog 6 jaar naar de universiteit. En dan ben je dierenarts. Dat duurt wel lang, hè? Dat is een hele lange studie. Ja, daar moet je ook heel hard voor leren. Dit is de ruimte waar Joep heeft gezeten nadat we hem geopereerd hebben. Hier hebben we hem verzorgd en hier is hij wakker geworden. Dan liggen ze fijn op een warmtedekentje. Dan worden ze goed in de gaten gehouden of ze fijn wakker worden. En als ze beter zijn, dan mogen ze naar huis. Ik heb nog een vraag. Waarom ben je eigenlijk dierenarts geworden? Toen ik nog heel klein was, toen ik 8 jaar was, toen wist ik al dat ik dierenarts wilde worden. Ik was altijd bezig met dieren en we hadden ook heel veel huisdieren thuis. Na mijn middelbare school, na het VWO, ben ik direct naar de universiteit in Gent gegaan om dierenarts te worden. En heb je zelf ook huisdieren? Wij hebben 5 katten thuis, 5 katers. Een paar komen er uit het asiel en een paar heb ik er meegenomen uit de praktijk. En we hebben ook wel een hond gehad, maar op dit moment hebben we alleen katten. En waar zijn we nu gekomen? We staan nu in de röntgenkamer. Dat is de plaats waar we röntgenfoto's maken van huisdieren. En dat is ook de plaats waar de foto's bekijken. Ik heb er een paar opgehangen. De eerste foto die hier hangt, is van een hond. Zie je, hij ligt hier op zijn rug en dan hebben we de achterbenen gestrekt. En dan zie je hier de heupen. Dat was een foto van de heupen van een hond. Omdat hij pijn had aan een van zijn achterpootjes. Welke dieren denk je dat dit zijn? Poes? Ja, heel goed. Dat is de foto van het hoofd van een poes. En dit is van een konijn. En deze foto's die maken we om goed te kunnen kijken hoe het is met de tanden. Dus je ziet hier mooi de tandjes in de bovenkaak. En bij een konijn, die heeft ook kiezen, zie je ze hier ook zitten. Dat was het einde van de rondleiding. Jullie hebben alles gezien. Ik hoop dat al jullie vragen beantwoord zijn en dat jullie veel hebben geleerd. Als er ooit iets is met jullie dieren, kunnen jullie altijd bij ons terecht. Wat vonden jullie daarvan? Ik vond het heel interessant. En ik vond het heel leerzaam. Hartelijk bedankt voor de rondleiding. Graag gedaan. Tot ziens. Hey Lisa, weet je al wat ze later wil huren? Actrice, hè? Wauw, en waarin dan? In een film of goede tijden, slechte tijden? Nee, een musical. Bijzonder, hé. Kent ze ook goed zingen dan? Ja. Nou, top! Ja, en de polshaas die kan ook ontzettend goed zingen. Let maar eens op, die gaat nu dadelijk zingen. Normaal zeggen we altijd 1, 2, 3, de kinderkram is voor dich aan het einde. Maar nu zeggen we samen... Vrolijk Paasfeest! Oh, wat een prachtige morgen. Met een gekleurd wolkendek. Lente en Pasen geen zorgen. De paashaas staat klaar voor vertrek. Paaseitjes in alle kleuren. Vogels in geel en in blauw. Paasfeest, oh het gaat gebeuren. Sta nu maar op, kom maar gauw. Meisjes met oranje jurken. Jongens met jeans in het blauw. Vogeltjes zoeken hun nestje. Voorbij is de winter, de kou. Het is een heerlijk gevoel diep van binnen. Alle wolken die schuiven opzij. Het paasfeest dat kan nu beginnen. Het paasfeest voor jou en voor mij.